Pjutte Boatersplak, het mezennest op het Drachtster AZC, wordt rund door een professionele binnenopvangorganisatie. Dit certificeerde Boatersplak met de integratie bevorderen en de tarering van allochtone bijen op een Nederlandse squallen makkelijker maatje. Nevens het COA zullen er meer van zulke Boatersplakken niet worden, nou er heel niet meer asielziekers komen. En het verlet van opvangplak neemt af. We merken in Friesland dat de gesprekken daarover goed lopen. Tegelijkertijd hebben we ontzettende haast. Er zit heel veel druk op de capaciteit van de opvang. Dus alle gemeenten die daaraan mee kunnen werken en die snel mee kunnen werken, daar doen we een oproep aan om dat ook werkelijk te doen. Zij is het COA met de gemeenten de Frieske Marren en Zuidwest-Friesland importeren over AZC's in Balk en in Snits. Maar er is net alleen een verlet van AZC's. Speciaal aan deze periode is ook dat we verzoeken doen om noodopvang te kunnen regelen. Dat betekent dat we niet een AZC direct starten, maar dat we tijdelijk bijvoorbeeld een hal gebruiken, zoals in Goes en in Zwolle ook al gebeurt. En dat hebben we heel hard nodig op dit moment. Wethouder Jos van der Horst iepen het jood het mezennest. De gemeente Smellingenloon betelt het Pjutte Boatersplak, want dat is toch wel wat bijzonders. Voor die tijd hadden wij ook opvang, maar dan in speelzalen, peuterspeelzalen in de gemeente zelf. Maar daar gingen heel weinig kinderen naartoe. Dus het blijkt dat die drempel veel te hoog was. Nou goed, en nu hebben we het hier. En nu zie je dat gewoon iedereen hier, alle kinderen hier eigenlijk wel naartoe kunnen gaan die in die leeftijd zitten. Het is dus wat wij noemen een professionele speelzaal. Wat toch wel iets anders is dan wanneer je een kinderopvang hebt, waar kinderen komen, maar waar geen officieel certificaat aan vastzit. Voor kinderen uiteindelijk maakt het misschien niet eens zoveel uit. Maar in zijn algemeenheid is het erg prettig dat het in Drachten, eendrachtelijk zou ik bijna zeggen, tot stand is gekomen. En de kinderen vinden het heerlijk, we hebben ze net gezien. Het is echt bijna een tweede thuis voor ze aan het worden. Voor de gemeente is het een proef. Als aan de eind van dit jaar blijkt dat er genoeg gebruik van maken wordt, blijven ze het mezennest financieren.